Dit is Marieke Vermeijeren van de Bewustzijnsschool uit Amsterdam. Dit is weer een nieuwe aflevering van de podcast die jij in heel Nederland kan luisteren vanuit je stoel, vanuit de trein, vanuit het vliegtuig, waar je dan ook maar bent. Om jou de tools en tips en tricks, inspiratie, informatie en extraordinary kennis te geven, zodat jij het leven kan leiden en het leven kan vormgeven zoals jij het optimaal voor jezelf voor ogen hebt. Want dat is immers de bedoeling. Hey, hallo allemaal. Dit is René Westerbaan en ik geef op de Oneven Weken op zaterdag de workshop Your Revolution, wat overigens ook mijn bedrijfsnaam is. En ik help professionals met het ervaren van vrijheid en voldoening door hun unieke talenten om te zetten in datgene waar ze energie van krijgen. En in deze podcast wil ik het graag met je hebben hoe dat je ervoor kan zorgen dat jij zelfvertrouwen krijgt om daadwerkelijk die stap te zetten in het leven wat je wil leiden. Want wat ik vaak zie en wat ik vaak hoor bij de workshop die ik geef, maar ook bij de mensen die ik mag coachen, bij de professionals en ook ondernemers, is dat er vaak onzekerheid zit. Onzekerheid over zichzelf, onzekerheid over of dat ze wat ze doen wel goed is en of dat ze het wel kunnen en of dat het wel helemaal oké is wat ze doen. En dat weerhoudt ze er vaak van, of dat weerhoudt je vaak om dus ook daadwerkelijk die stap te zetten in de richting die je wil. Want vaak weten we van diep van binnen, in jouw kern, in jouw essentie, weet jij precies wat jij wil doen. Dat is namelijk al vastgelegd. Dat weet jij in jouw kern, weet je dat al. Alleen, we zijn vaak onzeker omdat we niet durven te kijken naar wie wij werkelijk zijn. Omdat wij niet durven te herinneren wie je werkelijk bent, wat je kan en wat je wil. Omdat we dat moeilijk vinden om dat te zien. Want dat hebben we niet. Dat leren we eigenlijk niet. Op het moment dat we opgroeien en allemaal ervaringen en kennis opdoen. Dan worden we geconditioneerd, zoals dat zo mooi heet. We worden geprogrammeerd door alle ervaringen van buitenaf. En dat maakt ons onzeker. Maar op het moment dat je dus jouw revolutie laat intreden, oftewel het totaal anders gaat doen en dus de focus gaat leggen niet op het externe wat je om je heen ziet, maar juist het interne, je herinneren wie je bent, wat je kan en wat je wil, dat is de sleutel om jouw zelfvertrouwen te laten groeien. Ik vergelijk het ook altijd met een wervelwind. Op het moment dat jij nog, zeg maar, voor de fase van Your Revolution zit, zit je waarschijnlijk in die wervelwind en ben je, word je eigenlijk meegesleurd door de omstandigheden wat er gebeurt. Door wat anderen wel niet van je zouden vinden. Vinden we dat ook vaak belangrijk, omdat we onze eigen waarde niet zien. Dat is het vaak, we hebben heel veel eigen waarde, want jij bent helemaal de bedoeling. Jij hebt helemaal krachten en unieke talenten om te laten zien. Mensen zitten op jou te wachten en wat je doet en wat je kan, want je hebt zoveel moois in je zitten. Maar op het moment dat je in die wervelwind zit, word je meegesleurd door alles. En dan is het een soort van emotionele rollercoaster waarin je zit. Waarschijnlijk herken je het wel, vind je het heel lastig. Ben je inderdaad onzeker? Durf je niet op jezelf te vertrouwen? Is het spannend? Maar op het moment dat jij dus in die kern zit van die wervelwind, oftewel teruggaat naar jouw kern, naar wie jij bent, wat jij kan, wat jij wil, dan ben je weerbaar voor alles wat er om je heen gebeurt. Dan wortel jij jezelf helemaal met jezelf, met de aarde, maar ook met het universum. En dan ben jij helemaal de bedoeling om jouw krachten te gaan delen. Dat zorgt er ook voor dat je die kracht kan gaan uiten en dat je anderen meeneemt in datgene wat jij te bieden hebt. Want, lief mens, mooi mens, jij hebt zoveel meer te bieden dan dat in jou zit. En wat we vaak proberen te doen op het moment dat we, dat zie ik ook wel eens voorbij komen, dan vragen mensen hoe krijg ik zelfvertrouwen? Hoe kan ik dat realiseren? Wat we vaak proberen te doen is bijvoorbeeld spullen te gebruiken om dat te empoweren bij jezelf. Dus bijvoorbeeld een mooie auto of een mooie kleding of een mooi huis. Of de mensen met wie je omgaat, de feestjes waar je naartoe gaat. Dat soort dingen die gebruiken we wel
om onszelf voor een bepaald moment goed te voelen. En dat kan helpen voor een klein moment. Maar het echte zelfvertrouwen, de echte eigenwaarde zit in jezelf. En die haal je niet volledig uit de externe dingen. Die zijn tijdelijk. Je kent waarschijnlijk wel het begin van bezit is het eind van het vermaak. Op het moment dat jij jezelf helemaal omarmt voor wie je bent. Want echt, we zijn allemaal mooie mensen en we hebben allemaal echt iets unieks te brengen. Dan zul je merken dat jij letterlijk lichter wordt. Je wordt licht, jij bent het licht. En jij zal merken dat je vervulling voelt, ervaart. Je zal merken dat jij niet zomaar omver te blazen bent. Want jij weet gewoon wat jij te brengen hebt en wat jij te bieden hebt. En jij weet dat jij uniek bent. En jij weet en je voelt aan alles dat jij helemaal de bedoeling bent. En dat mensen op jou zitten te wachten op jouw kracht, op jouw talent. Op dat wat jij te bieden hebt. Want uiteindelijk wat we allemaal doen met elkaar is, we staan allemaal in dienst van elkaar. En dat bedoel ik niet zozeer dat we in dienst staan van elkaar, dat je alleen maar dienstverlening doet. Absoluut niet. Producten of dingen die we in onze handen kunnen houden zijn net zo goed in dienst staan van elkaar. Want we hebben bijvoorbeeld ook allemaal eten nodig en voedsel nodig. Maar jij hebt op een bepaalde manier, kun jij bijdragen aan het leven van anderen. En wat we vaak doen is dat we bang zijn om voor onszelf te kiezen, of dat we dat het gevoel hebben dat het egoïstisch is. En op het moment dat jij volledig voor jezelf kiest, dus ook durft te besluiten om voor je eigen ontwikkeling te gaan en bijvoorbeeld ook een keer rust te pakken op het moment dat je dat nodig hebt, dan zul jij ook heel veel meer kunnen geven aan anderen op de momenten dat je dus inderdaad bij ze bent. Ik zie wel eens mensen om me heen die bijvoorbeeld altijd volgepland zijn en nooit een rustmoment hebben. En zich bezwaard voelen om iets af te zeggen. En vroeg of laat zal er een moment komen dat jou op gaat breken. Want jij bent bedoeld om ook rust te pakken en te genieten. Te genieten van wie je bent, even terug te komen naar jezelf. Even te reflecteren van, wat heb ik nou de afgelopen tijd gedaan en hoe voel ik me daar eigenlijk bij? En past dit nog bij mij? Want weet je, het moment waar je nu staat en hoe dat je je nu voelt, hoeft niet te betekenen dat dat de rest van je leven hetzelfde is. Sterker nog, jij hebt de power in je, je hebt de kracht in je om jouw leven vorm te geven of de keuzes te maken die helemaal bedoeld zijn voor jou en waar jij je goed bij voelt en die in dienst staan voor jezelf. En op het moment dat je die keuzes durft te maken en dat ook durft te doen, want uiteindelijk gaat het ook allemaal om het doen zonder actie geen resultaat, of alleen met actie resultaat, zeg ik ook altijd. Dan merk je ook dat het heel veel bevrijding geeft. En vaak de vrijheid die we verlangen of de voldoening die we verlangen zit hem ook in het feit hoe dat wij de wereld zien of hoe dat wij in ons hoofd denken. En uiteindelijk heeft dat weer effect op hoe dat we ons voelen. En hoe dat we ons voelen is hetgene waar we altijd naar streven. En zelfverzekerdheid is vervuld. En in principe ben je dat al. Het zit al in je, het is er al. Jij bent al vol zelfvertrouwen. Alleen je moet het nog gaan voelen en gaan ervaren. Want diep binnen in jouw essentie en in jouw kern, weet jij wat jouw kracht is en wat jij bedoeld bent om hier te doen. Wat jouw persoonlijke missie is. Want ik geloof erin dat iedereen een persoonlijke missie heeft die mag uitvoeren en die hier mag brengen. En zolang je dat doet en dus naar jouw unieke missie leeft en die ook ervaart en voelt, dan zul je voelen dat jij het vertrouwen hebt om dat te gaan brengen. En het zelfvertrouwen is het mooiste wat jij jezelf kan geven. Het jezelf die revolutie gunnen, dat is het mooiste wat je jezelf kan geven. Want op het moment dat je dat doet en laat ervaren, dan zal jouw leven totaal anders eruit gaan zien. Doordat jij op een andere manier vooral naar jezelf gaat kijken. En op die manier ook anders naar de wereld gaat kijken. Je wordt letterlijk licht, want jij bent het licht.
En doordat je dus voelt dat je helemaal de bedoeling bent en dat je helemaal op jezelf kan vertrouwen en weet dat gewoon het universum ook voor jou helemaal de bedoeling is, dat is heel waardevol. En op het moment dat je dat gaat doen, dan ben je ook in staat om die carrière stap of de stap in het leven te zetten wat je wil gaan leiden. En geloof me, dan gaat het je lukken. Dan weerhoud je er niet van om dat te gaan doen, want jij weet in essentie wat je bedoeld bent om te doen. En dan gaat het ook gewoon lukken. Dus de sleutel tot zelfvertrouwen, om even een recap te doen van deze podcast, is: weet wie je bent, wat je kan en wat je wil. Ga terug naar jouw kern. Want jouw kern is hetgene, is degene die ervoor zorgt dat jij jouw eigenwaarde gaat voelen en gaat ervaren. En ja, tuurlijk zullen er ook momenten zijn dat het wat minder gaat. En dat is helemaal prima. Daarom spreek ik ook altijd over voldoening en niet over geluk. Want voldoening geeft aan dat je helemaal oké bent met alle ervaringen die je hebt. En mindere momenten horen daar helemaal bij. Mindere momenten zijn juist bedoeld om te groeien. Op het moment dat je alleen maar in een high zit, ben je niet. Eigenlijk zorgt dat ervoor dat je jezelf remt om nog meer te gaan groeien. Dus die lows, hè, die lage energie of de momenten om eventjes weer terug te kruipen naar jezelf en je ook eventjes vervelend te voelen, dat mag helemaal. Die zijn juist bedoeld om je daarna weer in die high te krijgen en dan nog lichter te worden en nog meer te voelen en te ervaren hoe mooi het leven is. En die revolutie is het grootste cadeau wat jij jezelf kan geven voor de rest van je leven. Dat is in ieder geval iets wat ik zelf heb ervaren en wat ik ook om me heen zie dat anderen dat om me heen ook ervaren. En ik gun jou dat ook. Mocht je nou interesse hebben in jouw revolutie, dan nodig ik je van harte uit en kijk ik er naar uit om jou te verwelkomen tijdens mijn workshop. En wie weet zie ik je dan. En ik wil je in ieder geval nu een prachtige dag toewensen, waar je dan ook bent. En bedenk in ieder geval waar je dankbaar voor bent. En ik wil je in ieder geval een revolutionaire tijd tegemoet wensen. Ciao, ciao. Veel liefs. René Westermaan.